Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over een bepaald dividendaandeel. Ik heb namelijk recent een analyse online gezet en in de reacties was iemand die zei, well, dat is helemaal niks, ik heb dividendaandelen die zijn veel beter. Nou, dat vind ik dan leuk om eens naar te kijken, want ja, dividendaandelen zijn een ander soort aandelen als wat ik besprak. En wat is beter? Iedere belegger is anders, maar het is wel een interessant aandeel wat hij zo aangaf. Hij heeft 2 aandelen aangegeven, ik ga er 1 van bespreken. Interessant op verschillende redenen, maar één van die redenen is inderdaad het dividend. Het is een extreem hoog dividend. We gaan eens eventjes naar hun website. Het gaat over het bedrijf Oxford Lane Capital Corp. En wat Oxford Lane doet, is leningen kopen en leningen uitzetten. En ze hebben leningen, maar dan geen consumentenleningen. Ze zitten ook niet zozeer in vastgoed. Maar ze willen een andere soort leningen van bedrijven en dergelijke willen ze wel overnemen. En daar gaan ze dan wat zaken mee doen, waardoor ze een hefboom creëren. En die hefboom is dan uiteindelijk waar ze dan dat geld mee verdienen. En nou moet ik zeggen, dit is min of meer, het is wat veranderd in de loop van de tijd, de reden dat in 2008 die financiële crisis kwam. Het spelen met die leningen en afhankelijk worden van andere partijen die daar dan een garantie op afgeven. Als er dus in die keten eentje omvalt, dan weet je niet wat er gaat gebeuren. Dus dat is het risico wat je loopt. Nou is het sinds 2008 niet meer misgegaan. Dus in die zin, althans niet een grote schaal, is in die zin moet je je ook niet helemaal bang laten maken door het verhaal, ja, 2008 kan opnieuw voorkomen. Dat zou niet goed zijn als je je daardoor laat leiden. Maar je moet je wel realiseren dat er dus een ketenafhankelijkheid is. En ja, dat kan een keer verkeerd gaan uitpakken. Maar dat gezegd hebbende, denk ik dat dit toch wel interessant is om naar te gaan kijken. We gaan even naar Financial en als we dan naar de summary gaan kijken, dan zien we dat het bedrijf een kleine 1,5 miljard waard is. Dus dat is niet zo heel veel. Maar het dividend is bijna 20%. Dat is dus gigantisch. Nou zien we hier de koers van 1 dag. Nou ja, die is een keertje omlaag gaan. De afgelopen maanden zien we hier 6 maanden. Dat ziet er goed uit. Kijken we naar het afgelopen jaar. Dan ziet het er neutraal uit. Nou, neutraal betekent nog altijd 20% rendement. Want het dividend gaat van de koers af. 20% rendement, laat het duidelijk zijn, helemaal top. Dus niks mis mee, dat is echt een prachtig rendement over het laatste jaar. Kijken we naar de laatste 5 jaar, ja, dan zie je dat de koers gedaald is. Dus dat moet dat 20% rendement per jaar, moet het dan goed maken. Ja, dan, nou, zo is iedere periode die je zit, als je deze periode zou kijken, ja, dan heb je een gigantisch rendement gemaakt. Kijk je naar deze periode, dan heb je een verlies gemaakt. Ja, dat kan. Dus dat is even ook weer zo'n punt van, ja, welke periode kijk je over. Dit is 5 jaar. Over 5 jaar is de koers bijna gehalveerd, terwijl je wel 20% rendement op dividend hebt gehad. Kijken we naar een max. Ja, ze zijn begonnen in 2011. Dat was het, eigenlijk de hoogtepunt van de crisis. En dan zie je dat die koers van 1875 gedaald is tot 543. Het is dus een structureel dalende koers, maar wel met 20% dividend op dit moment. Dus in die zin moet je je realiseren dat die koers dus je verlies is, maar het dividend wat je ontvangt je winst is. Nou is dat dividend onderhevig aan belasting. Dus ook daar moet je rekening mee houden. Het gaat me niet om het te disqualificeren, want dit is een fantastisch aandeel om in te beleggen, met 20% dividendrendement. Maar je moet je realiseren wat er gaande is. En dat is dus een structurele koersdaling en een dividendbelasting die je over die 20% moet betalen. Als je dan uitkomt en zegt van ja, dat vind ik nog steeds interessant, helemaal goed. Dus ik wil het pertinent niet zomaar wegzetten als niet interessant. Zo moet je dit niet zien. Dan kijken we naar de profitability. Nou is dit dus met name leningen, geld van anderen. Dus dit is wel een puntje van, waar hebben we het precies over? Is het hun rendement of is het een heleboel geld mee spelen terwijl je maar een heel klein beetje eigen vermogen hebt? Welk risico loop je daarmee? Dus ik vind bij financiële instellingen die profitability altijd wel een probleem. Daarom zijn banken ook minder goed te analyseren en zo'n bedrijf als dit met leningen is dat ook.
Ze hebben als omzet slechts 306 miljoen. Dat valt dus wel tegen. En dan die omzetgroei van de afgelopen tijd 20%, dat is heel goed. En de winstgroei is 747%. Daar kom ik zo even op terug, want dit is natuurlijk niet iets wat structureel is. Dat kan niet, want dan zou het heel anders eruit hebben gezien. Cash hebben ze 43 miljoen, schuld 10 keer zoveel. En er is dan na de belastingen is er dus een positieve kassastroom van een kleine 150 miljoen. Dat is netjes. Dan is er een short positie van 0,44. In de float 0,72. Nou oké, dat is net even iets. Als je dan kijkt naar de payout ratio van die 20%, dan zit je op 85% zowat. Dus ja, dat is dan gewoon netjes, 20% rendement. Het is gewoon prachtig. Nou, dan even naar de houders. En we zien dat hier de grote jongens niet in zitten. Er zit wel een JP Morgan Chase in, maar dat is geen grote jongen. Het is allemaal maar kleine bedragen, relatief kleine bedragen. 16 miljoen zit dan de grootste erin. Maar de grote jongens die zitten hier dus pertinent niet in. Dan de insider transacties. Ik heb hem nog niet bekeken, dus ik weet het ook niet. Ja, dat is aankopen door de directie. Dus ja, dat is dan opvallend en positief. Maar je ziet hier ook purchase price 2014. Hallo, dat is lang geleden. Toen was die nog 17. Dus hier ook, dat is dan van dit jaar. Maar dat is op zich 2 van dit jaar. En de rest is allemaal al van lang geleden. Maar ze zijn wel aan het kopen. Er is niemand aan het verkopen geweest. Dat is positief. Analisten was er maar 1, zag ik net. En die is minder positief geworden. Fors minder positief. Ja, maar de 1, dat is wel heel erg magertjes. Dan komen we bij het feit van hoe structureel zijn de zaken. Hier zie je de omzet. En die omzet is hier in 2022 ten opzichte van 2021 bijna gehalveerd. Vervolgens in 2023 negatief geweest. Dan ineens knalt het weer omhoog in 2024 en daar zitten we nu dus nog steeds. Dus die omzet is van alles of niks. En ja, dan moet je daar dan mee. De balans, even kijken, heb ik ook nog niet naar gekeken. Ja, dat loopt dus wel aardig op. Er is eventjes een dipje geweest. Ja, oké, dat is dan wel netjes. Zullen we nu naar de chart gaan. Dat heb ik al net even iets laten zien. De laatste 6 maanden zijn dan redelijk positief. Je ziet met name de laatste 3 maanden is het flink omhoog gegaan. Dus ja, het is maar net welke tijd je zit. Als je dus puur kijkt op technische analyse, dan zou je zeggen, ja, dan had je hier in mei, in de loop van mei, had je een signaal van, hey, dit is alle twee positief. Dan stap je hier ergens in. En dan ga je omhoog, ja, dan is die winst niet eens 10%, een 8% extra. Ja, die pak je dan even mee als je puur op technische analyse. Dat is wel nu in dat koopmoment nog steeds het momentum, maar de MA9 is nu aan het dalen op dit moment. Kijken we even naar die maximale, ja, dan zie je dus dat die structurele daling er wel is en dan zie je die beweging van de laatste maanden, zie je amper. Ja, er zijn momenten dat het dus heel hard omhoog gaat. Dit zien we hier en dat zien we hier. Maar er zijn ook momenten dat het keihard omlaag gaat. Dat zien we hier en hier. En nu lijkt het de laatste tijd wat neutraler te zijn. Dus ja, als we dan 2 jaar kijken, dan is het vrij neutraal. Hij gaat hier wel omlaag. Maar dus je moet het voor dividend doen. Wanneer is dividend interessant? Nou, bijvoorbeeld als je ervan kan leven. Dan is het interessant. Boven je 65ste, in Nederland althans, is ook het dividend van de belasting op je inkomen ietsje lager als voor, of tenminste is 65, dat is nu iets veranderd met pensioenleeftijd, maar na je pensioen. En dit is dus vooral een interessant aandeel als je al gepensioneerd bent en dividend een deel van je inkomen is. Dan denk ik dat dat heel erg interessant is. Is het voor beleggers, jongere beleggers interessant? Ja, vanwege het dividend. Maar realiseer je dus, je moet ook kijken naar het fiscale aspect en of het dan nog interessant is. Ja, dat moet je even goed berekenen. Ook gezien het feit dat de aandelenkoers dus structureel aan het dalen is. Want dat is dus wel het feit. En daar moet je toch rekening mee houden. Ik vind het een interessant aandeel. Als je dividendaandelen zoekt, moet je zeker Oxford Lane eventjes bekijken. Want ja, dit is toch een aandeel wat een potentie biedt.
Er zijn niet veel bedrijven die 20% aan dividend verstrekken. Dus in die zin is het gewoon een prachtig bedrijf. Dus in ieder geval degene die de reactie gaf, dank voor de tip. Ik denk dat het een interessant aandeel is voor mensen die dividendaandelen zoeken. Maar laten we duidelijk zijn, en daar wil ik heel helder over zijn, de beste belegging bestaat niet. Hè? Iedere belegger is anders. En voor iedere belegger moet je dus kijken van hey, wat is voor jou als belegger de beste belegging. Iedere belegger heeft wel een beste belegger, maar dat heeft te maken met wat is je horizon, wat is het risicoprofiel, hoeveel vermogen heb je, waar doe je het voor, al dat soort zaken moet je meenemen in je persoonlijke beleggingsstrategie en dan ga je kijken wat is dan voor mij de beste belegging. Dus als iemand zegt, wow, ik heb hier de beste belegging, ja misschien voor jou, maar hou dat alsjeblieft helder dat het niet voor jou hoeft te zijn. Dat maakt ook dat deze video en al die video's die ik maak nooit een beleggingsadvies kan zijn. Want ik ben jou niet. Ik kan wel iets vinden, maar dat betekent niet dat het dus voor jou ook goed is. Realiseer je dat, of je dan bij mij kijkt of bij een ander kijkt, diegene maakt een analyse en jij moet kijken of die past binnen wat jij ermee wil. En alsjeblieft, als je belegt, als je gaat beleggen, geef voor jezelf op papier aan, waar doe ik het voor? Op welke termijn wil ik iets? En hoeveel risico wil ik nemen? Hoeveel vermogen heb ik ervoor? En wat gaat dan mijn strategie zijn? Zet dat op papier en hou je eraan. Dat is echt het belangrijkste bij beleggen. En ja, ga dan niet in paniek dingen doen. Soms komt iets niet uit. Ja, dan moet je je dus afvragen, waar heb ik het voor gedaan? En wil ik dan uit de positie of wil ik gaan middelen? En middelen is in principe niet verstandig, tenzij je een strategie hebt en zegt, hey, dit ziet er goed uit. Warren Buffett is iemand die middelt. Maar die heeft heel bewust bepaalde bedrijven gekocht. En als het dan even misgaat, zegt hij, koop je. En dan koopt hij dus lager, koopt hij bij. Ja, dat is dus een strategie, maar daar moet je wel een hele lange horizon voor hebben. Nou, zo werkt dat bij beleggen. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!